Onze opstelling voor vandaag is chef sport Christophe Liberlo, feitjesleverancier Siebe van Heusden, ikzelf Mathis Dumery en special guest Stijn Stijnen. Welkom bij FC Limburg, de podcast. Stijn, welkom in onze podcast. Doe je dat graag in podcasts of talkshows gaan zitten? Graag doen, wat is graag doen? Ik denk dat dat zaken zijn die erbij horen en ja, met veel plezier. Luister je zelf podcasts? Zeker, zeker. Ik denk dat dat ontspannend is op momenten dat je iets minder te doen hebt en je zet het op de achtergrond op. Dat is altijd leuk. Heb je al eens FC Limburg geluisterd? Ja. Meermaals. Van? Ja, zeker. Ik vind dat het goed in elkaar steekt. En ja, het is iets anders dan het traditionele vroeger. En het is een nieuwe, een podcast is niet meer zo nieuw, maar ja, je luistert er toch naar. Dankjewel om te komen, Stijn. Dat was het dan. We hebben Dat gehoord wat we horen. willen horen. Ja. Nee, we gaan het natuurlijk hebben over Patro IJsden. En wat een week is het geweest. De komst van Radja en 2 overtuigende overwinningen. Dus jij zit hier met een heel goed gevoel, denk ik dan. Absoluut, hè. Dat is belangrijk uiteraard. Je hebt heel die hectiek van de transfer zelf. En terwijl dat bezig is, dan weet je ook dat de prestaties er ook moeten bij zijn. En als je dan op die manier kan starten met Radja, dan ben je heel gelukkig, voldaan. Maar ja, goed, ook goesting naar veel meer. Want dat is natuurlijk belangrijk. Hè. Je hebt het romantische rond dat verhaal. Maar de sportieve resultaten moeten daar ook bij zijn. Anders is dat mooie liedje ook heel snel uit. En ja, als je dan zo binnenkomt, vooral dan ook weer op RWDM met het doelpunt wat hij maakt. Ja, gewoon heel goed. Mooi goal. Hij maakt iets los, hè? Wat was dat allemaal vorige week op Patro? Ja, dat zijn ze daar niet zo gewoon. Hè. Je zat in elke nieuwsbulletin. Ik moet ook zeggen, heel veel aandacht gekregen van jullie krant. Wat toch heel belangrijk is voor een kleinere club als onze. Dus ja, daar zijn we heel dankbaar voor. En dat hebben we gewoon hard nodig. En als je dan ziet wat Radja teweeg brengt, niet alleen in de media, maar vooral ook in de gemeenschap daar. Hè. Heel veel Italianen die ineens voor ons deur stonden, die hem willen zien en die hem uitnodigen voor alles. Dus ja, dat doet iets met de bevolking en daar zijn we heel tevreden over. Hoe is die transfer precies tot stand gekomen, Stijn? Wanneer heb jij voor het eerst contact met hem gehad daarover? Eigenlijk eind vorig jaar, bij de eindronde, play-offs, toen we gewonnen hebben van hem. We hebben het daar eens heel sporadisch over gehad. Hij moest daar eens bij lachen en hij zei van ja goed, we zullen wel zien op zijn manier. Ja, hij zei me dat Luc Niels eigenlijk de allereerste was die hem gezegd heeft van zeg Radja, kom eens naar ons. Ja, dat is ook zo. Maar ja, oké. En dat hij onder de indruk was ook. Dat zo iemand, want hij kent hem natuurlijk als klein kereltje, zei hij, dat zo iemand zegt van kom naar ons. Ja, dat deed hem wel iets. Dat verwondert mij ook niet, want Radja is een tegenstelling tot wat mensen van hem denken. Iemand die heel veel belang hecht aan respect. En als dan iemand die hij kent als jeugdidool dat tegen hem zegt, dan doet dat iets met hem. En dat heeft hij ook tegen mij verteld. Dus ja, we zijn blij dat het uiteindelijk ervan gekomen is. Wat dan in versnelling is gegaan na onze laatste wedstrijd op Lokeren. Toen hij toch liet blijken dat hij niet zo gelukkig was daar en dat hij dat wel misschien zag zitten. En dan is dat in versnelling gegaan. Hè. Uiteraard hebben we dan die moeilijke week gehad met Lokeren, die echt wel hun best hebben gedaan om hem te houden. Uiteindelijk hebben ze daar beseft dat hij dat niet zag zitten. En dan hebben we het erdoor gekregen en daar zijn we heel tevreden mee. Hebben jullie met Radja meer kans om te promoveren? Ja, dat denken we wel. We denken dat hij ook een missing link was, vooral op vlak van maturiteit in de groep. We hadden dat niet op de manier dat wij dat wilden hebben. En dat vult hij nu al onmiddellijk heel goed in. Dus een ploeg die resultaten gehaald heeft. Dat heb ik ook tegen Radja gezegd. Van kijk, je komt wel in een ploeg die resultaten binnenhaalde. Niet alleen dit seizoen, maar ook het jaar daarvoor. Maar je hebt op bepaalde momenten heb je toch iets extra nodig. Maturiteit, matchbeheersing, arbiter bespelen. Kan hij heel goed. En uiteraard zijn voetballende kwaliteiten. Dat hebben we opnieuw gezien. Die rust aan de bal op belangrijke momenten in een wedstrijd, wanneer dat nodig is. Ja, dat hoef je hem niet uit te leggen. En het is ook de bedoeling dat hij een positieve invloed heeft op jonge spelers dan.
En die rol neemt hij onmiddellijk op. We hebben daar natuurlijk diepe gesprekken over gehad. Maar ik moet hem niet aanmanen daarover. Ik zie hem onmiddellijk mensen aanspreken, jongere spelers aanspreken. En dat is van goudwaarde. Want je ziet natuurlijk ook die jonge speler als Radja naar hem toe komt. Eerst is dat van, wat gaat er gebeuren? Maar uiteindelijk zie je dat Radja met raad komt. En over kleine dingen. Hè. Dat zijn vaak geen spectaculaire zaken, maar die kleine basiszaken. En dat wordt natuurlijk heel snel aangenomen van een persoon als hem. Hoe was het die eerste keer in de kleedkamer dat je hem voorstelde? Of heb je hem niet voorgesteld? Ja, je moet natuurlijk niet zeggen, jongens, we hebben een nieuwe speler, dit is Radja Nainggolan. Iedereen kent hem wel, maar hoe gebeurt zoiets dan? Ja, het was een ongewone situatie, omdat het direct matchdag was. En dus een vrijdag hebben we dat akkoord gevonden. Ik heb daar met hem heel kort over gehad van kijk, goed, hoe zien we het samen naar morgen toe? Is dat te snel of gaat dat kunnen? Ik had mijn antwoord al klaar, maar hij was op hetzelfde tempo, met dezelfde mening daar. Dus dan kom je in een wedstrijddag en dan loop je gewoon die kleedkamer in. Iedereen wist het ook, iedereen had ook de dag ervoor meegemaakt. En je hebt dan ook een groep die heel gemakkelijk daarin is. En hij die daar ook geen enkel slaap voor laat om daar binnen te stappen. En dan is dat een natuurlijk iets. En dan hoeft er eigenlijk niet veel gezegd te worden. En hij heeft dat gewoon heel goed gedaan op die momenten. En onmiddellijk beginnen praten met spelers. En dan je kan geen betere vuur erop hebben dan onmiddellijk die match om het ijs te breken. Tegen Kortrijk en winnen. Ja, dan ben je vertrokken. Hè. En dan is het alsof je daar al een heel tijdje bent. Ja, en als je dan nu nog scoort en een assist. Ja, want naast het veld is belangrijk wat hij allemaal doet en de invloed die hij heeft. Maar ja, als je het tussen de lijnen dan niet bewijst, ja, dan heb je ook geen recht van spreken erlangs. Ja, dus is het goed op deze manier? Ja, dat is wat ik ook in het begin zei. Hè. Je hebt dat romantische verhaal waar iedereen het spectaculaire. Maar uiteindelijk moet je ook de prestaties brengen. En dat doet hij ook. En dat is iets wat zo belangrijk is, dat hij laat zien dat hij nog altijd die meerwaarde heeft. Vooral vorig seizoen hebben we dat bij Lokeren gezien en ook gevoeld tijdens de play-offs tegen Lokeren. Ik vond dat hem bij Lokeren dit seizoen iets minder was, maar goed, dat had dan ook zijn redenen. Dat is ook uit die gesprekken gekomen. En nu zie je dat hij toch dat onmiddellijk oppikt met heel veel honger. Dat is vooral belangrijk voor zo'n spelers. Want ik vind niet dat je een 37-jarige op dezelfde manier moet behandelen als een jongere gast. Maar de honger die hij heeft en die hij uitstraalt, die is 100% daar. En dat zorgt ook dat hij onmiddellijk prestaties brengt. Mm-hmm. Een 37-jarige met zoveel kilometers op de teller als Radja mag dan ook ietsje meer. Zoals een Fantatje drinken of eens vapen. Kijk, we hebben Radja gehaald en we kennen Radja allemaal zoals hij is. En als het onze ambitie is om Radja Nainggolan te veranderen, dan zijn we denk ik... Dan moet je hem ook niet halen. Dan moet je hem niet halen. En daar hebben we ook gesprekken over gehad. Ik heb aan hem gevraagd, zorg dat je gewoon week om week klaar bent om die wedstrijd te spelen. En als je als 37-jarige daar 2 trainingen voor nodig hebt, dan is dat zo. Ik denk dat je daar ook rekening mee moet houden. En er zijn natuurlijk zaken. Hè. Soms moet je ook echt lachen met hem. Hè. Bijvoorbeeld... Hij kwam de eerste trainingsdag kwam hem af. Coach, wil toch iets vragen. Een boterham met hisp en kaas, dat is toch zelfs als een krok? Waarom mag dat niet? Dan moet je... Dat is zo van die zaken. Ja, En wat heb je gezegd, Stijn? Ik heb eigenlijk gezegd dat er eigenlijk geen regel rond was, maar onze kokkin die had het nog nooit te horen gekregen van spelers die een krok wouden. En dan, goed, hij mag van mij een krok eten, hè, want dat is inderdaad hetzelfde als een boterham met kaas en hisp. Dus hij had zo van die zaken, dat flapt hij eruit en dat maakt hem ook zo spontaan. En daarom ook dat iedereen hem zo graag heeft. Spontaan is hij alleszins, hè, want ik heb hem vorige week gesproken tijdens een interview dan. Want daar refereert Matthijs ook naar, denk ik, van de Fanta, hè, dat hij naar de koelkast ging en er een Fanta uithaalde, want hij had suikers nodig. En dat de Patro-medewerker die in de perszaal zat, die zei, zie maar dat de coach het niet ziet. Pas maar op, of ik ga zelfs nog naar de McDonald's ook. Hè. Dat is echt typisch Radja. En het is echt een van de leukere interviews die ik ooit gehad heb. Ook omdat hij zo eerlijk is en zo spontaan. En hij vertelt gewoon wat hij denkt. En langs de ene kant komt hij daarmee weg. En langs de andere kant is er dikwijls nog niks mis mee wat hij vertelt. Dus ik had achteraf ook zoiets van... als je dan ziet van de spelers die... eigenlijk gewoon vertellen wat
ze denken en wat ze willen, dat dikwijls nooit de grootste voetballers zijn. En bijvoorbeeld Thibaut Courtois, bijvoorbeeld Kevin De Bruyne, die zeggen gewoon eerlijk wat er op hun lever ligt. En ja, dat houdt hij ook altijd. Stijn nu nog trouwens. Dus ja, om nog een voorbeeld te geven, zoals je misschien weet of niet weet, de interviews worden altijd nagelezen, of meestal toch, hè, door de clubs en de persverantwoordelijk. En heel vaak worden daar punten en commas en ik weet niet wat allemaal uitgehaald. En na dit interview dacht ik, ja, Raja die heeft toch wel een en ander verteld. En het werd nagelezen. En Annemie Ramakers, de perschef van Patro, zei van ja, ik laat nog iets weten. Ik dacht, ja, daar ga ik nog wel even werk mee hebben met al die aanpassingen. En ik kreeg door van Annemie, ja, Raja zegt dat hij geen 2 dochters heeft, maar 4 dochters. En dat was het enige in heel het interview. Er was geen letter voor de rest dat er moest veranderd worden. Ik zat erbij en kijk, ja, nu ben ik eens benieuwd wat hem eruit wil. Want ja, goed, ik had het dan ook gelezen. En dan inderdaad, als je voorzichtig bent, zoals men heel graag heeft tegenwoordig, zeker de perschef, niet zozeer de journalisten, dan had je wel wat dingen er kunnen uithalen. Maar ik zei, nu ben ik eens heel benieuwd. En ik moest ook heel hard lachen toen het ging over, het zijn 4 dochters in plaats van 2. En dan is het ook niet aan mij, vind ik, om te zeggen van Raja zit daar voorzichtig over. Raja is 37 jaar, heeft zijn carrière gehad en weet wat hij moet zeggen en niet. En het is niet aan ons om dan als club zijnde tussen te komen en te zeggen van ja, doe dat maar beter niet. Nee, we hebben daar toen ook bewust voor gekozen. Want nee, als hij daarachter staat, dan wordt dat zo gepubliceerd. En ik denk ook dat hij daarom gewaardeerd wordt. Want je kan die dingen eruit halen, maar op deze manier denk ik dat de mensen die het lezen, dat die hem ook waarderen. Absoluut, hij heeft hard op de tong en hij zegt hoe hij de zaken ziet. Is dat zoals andere mensen de zaken zien? Vaak niet, maar dat maakt hem ook zo uniek. Mm-hmm. Ja, het zijn toch ook vaak de meest geliefde spelers, diegenen die zeggen wat ze denken. Kijk naar Caretsas, die ook soms niet gemediatraind is. Een Noah Lang vroeger, daar genieten fans toch ook gewoon van. En wij journalisten ook. Maar herken je veel van jezelf in Raja? Veel dingen, ook andere dingen natuurlijk niet. Maar hij heeft gewoon zijn mening en hij komt voor die mening uit. En ja, kijk, wat zegt een voetballer wat eigenlijk altijd eruit moet of wat niet eruit moet? Waar ligt die grens? En vaak is dat dan, ja goed, als er wat kritiek wordt gegeven op interne zaken of naar de maatschappij. Maar uiteindelijk is dat een mening van iemand en moet je dat ook laten gebeuren. Ik denk dat ik zelf ook niet bekend sta voor, als ik een interview doe, dat er ik weet niet wat allemaal uit moet. Je zegt wat je zegt en dat wordt dan neergepend door de journalist en daar sta je achter. Tegenwoordig moet het allemaal zo, het moet nagekeken worden, het moet nog besproken worden. En daar word je ook een beetje moe van. Dus ik laat ook, denk ik, we hebben Jos Mescoria bij ons bij Patro als clubwatcher. Je kan ook bij hem navragen. Ik denk dat hij gewoon een heel aangename tijd heeft, zonder veel regels en zonder voorafgaand, mag ik met die praten of mag ik met die praten. We laten dat los, we laten de journalisten hun werk doen en ik denk dat dat ook langs beide kanten gerespecteerd wordt. En dat werkt ook in jullie voordeel, of werkt het je soms ook een beetje tegen? Ja, in de volksmond wel. Hè. Ja. Als je mening zegt, dan creëer je voor en tegen. En de tegen zijn vaak zeer haatdragend, moet ik zeggen. Als je soms eens kijkt naar de reacties. Bij mij in mijn familie doet mijn mama dat. Italiaans bloed, die kan daar niet zo goed tegen en die reageert er nog wel eens op. Die reageert dan ook onder de comments? Of nee, tegen jullie gewoon? Ik die privé aan. Oké. Privé daar naartoe. Hè, van, dat werkt beter. Allemaal bezig. Ja. Goed, dat is de Italiaanse mama. Dat is moeilijk uit te leggen hoe beschermend dat die blijven en zijn. Maar ja, je creëert daar nu eenmaal... je creëert mensen die tegen je zijn. Hè. Ik ben zelf ook zo'n figuur. Hè, die, als hij iets zegt, dat daar ene hele kant vol haat zit en de andere kant vindt dat schitterend, omdat je je mening zegt. Dus kies je daarvoor? Ik denk niet dat dat een keuze is. Ik denk dat je gewoon bent wie je bent en daar moet je voor blijven staan. Ja, je trekt je daar gewoon weinig van aan. Ik denk, je hebt me eens verteld, Stijn, ook vooral voor jezelf niet zo, maar bijvoorbeeld voor je dochters of zo. Ja, hè? Dus waar je vroeger vol gas gaf, laat ik niks te zeggen, en ook verkeerde dingen zei. Hè? Dat heb ik ook al vaak aangehaald. Als ik nu zaken zie die ik toen zei, dat ik van, ja goed, gebrek aan ervaring en dergelijke.
Maar nu heb je schoolgaande kinderen. En ik let er wel op dat ik denk van, ja goed, ze worden daar toch mee geconfronteerd. Dan durf ik wel eens op de rem gaan staan in het belang van hun. Dat ik niet wil dat zij het slachtoffer worden van pesterijen en dergelijke. Nu goed, zij kunnen daar wel mee om en het zijn ook geen doetjes, mijn 2 dochters. Maar ik let wel op een bepaalde manier op dat zij niet geconfronteerd worden daarmee. Ook al is dat heel moeilijk. Ja, dat is begrijpelijk. Verder over voetbal. Naast Radja is er nog een ander fenomeen in Maasmechelen. Leandro Rousseau, 11 goals in 22 wedstrijden in de competitie en de beker. Is hij klaar om aan het einde van dit seizoen een stap naar een eerste klasser te zetten? Absoluut. Ik denk dat dat een speler is die... Je hebt van die spitsen. François Sterke-Leezaliger, die had dat ook. 4e klasse, zoveel doelpunten. 3e klasse, zoveel doelpunten. En dat ging elke keer omhoog. Spelers die op elk niveau gewoon scoren. En dat is wat Leandro ook heeft. Ik heb hem dat in het begin ook, toen we hem zijn gaan bekijken, meermaals, zag ik onmiddellijk heel veel Sterke-Lee terug. En dat is iets ja, wat onbetaalbaar is. En mijn vraag was toen, is het effectief wat we zien? En is het effectief dat soort speler die dan op een niveau hoger hetzelfde doet? Ja, en dat is effectief zo. En ja, speelt hij volgend jaar of nu zelfs in 1A, dan gaat hij ook zijn aantal doelpunten scoren. Gaat hij naar een hogere competitie, gaat hij zijn doelpunten scoren. Dat zijn van die types die een neus voor doelpunten hebben en die zeer gemakkelijk en zeer rustig in die laatste fase blijven en dan ook de gaven hebben om dat doelpuntje te maken. Daarbovenop komt dat hij een ongelooflijk goede mentaliteit heeft. Een ongelooflijk schitterende mens en harde werker. En dat wordt beloond. Dus we hebben nu moeite gedaan om niet in te gaan op bepaalde offers die we gekregen hebben. Omdat we toch ook dit jaar nog iets willen bewerkstelligen en liefst met hem. Maar dat zal moeilijk worden naar het volgende seizoen, ja. Hij is duidelijk klaar voor een eerste klasser. Je zegt we willen hem houden om iets te bewerkstelligen. Dan neem ik aan naar eerste klasse gaan. Is Patro klaar om eerste klasser te worden? Nee, Patro is niet klaar om een eerste klasser te worden. Maar als je ervoor plaatst, dan surf je ook mee op het tempo dat voor je bord ligt. En daar groei je ook sneller door. Maar als je ziet wat we dag in dag uit meemaken, hoe we moeten groeien, kan ik onmogelijk zeggen dat wij daar zomaar klaar voor zijn. Daar komt zoveel meer bij kijken. Maar de jaren dat we nu in de Challenger Pro League aan het spelen zijn, de play-offs die we vorig jaar gespeeld hebben, de finale die we gespeeld hebben, de media-aandacht die daarbij komt, ja, dat zorgt ervoor wel dat je ervaring opdoet. En als ik zeg dat we er niet klaar voor zijn, dan is het ook de normaalste zaak van de wereld, denk ik. Het is geen schande om dat te zeggen. Maar 1A brengt je op tempo en daar surf je op mee en dat duwt je vooruit. En ik ben er wel van overtuigd dat we dan ook op snelheid kunnen meegroeien en de zaken kunnen aanpakken die dan op ons bord komen. Want er zijn natuurlijk ook veel zaken die dan veel gemakkelijker worden ook. Namelijk toeschouwersaantallen zullen er zijn in 8, 9 matchen waarvan je zeker bent dat je quasi vol huis hebt. Als ik denk aan de derbies alleen al. Als ik denk aan de topclubs die komen en dan de klassieke clubs gelijk KV Mechelen, Antwerpen. Ja, dat is een garantie van vol huis. Dus dat is iets wat in 1B natuurlijk heel anders ligt als Fralberij op bezoek komt of Olympique Charleroi morgen. Dus ja, dat is een groot verschil. Maar al de rest, ja, er komt zoveel bij kijken. Ja, niet zo heel lang geleden weet ik nog dat jij me vertelde dat je op de matchdag dat je zelf het gras afreed. Ja, dat is... En ik denk niet dat dat 2 jaar geleden is. Nee, dat is geen 2 jaar geleden. Maar goed, ik moet ook wel zeggen dat mij dat rust gaf en denkmomenten. Je bent toch buiten, je bent toch met het veld bezig. Dus ja, ik deed dat ook heel graag. Dat was geen inspanning voor mij. Dat gaf mij rust. En ja, dat bespaarde ook centen. Laten we het zo zeggen. Een groei van een club, niet onbelangrijk. Nu hebben we natuurlijk die stap ook moeten zetten dat ik daar zelf niet bij bezig ben. En we hebben met Marnik een hele goeie gevonden die echt gepassioneerd is ervan. En dat heb je dan ook nodig.
Marnik rijdt na zijn uur nog het gras af op Patro. Nee, dat is iemand die nu fulltime in dienst is. Hè. Ja, Matthijs bedoelt onze man. Ah, oké, ja. Het was een mopje, sir. Nee, jullie hebben nu een greenkeeper. Yes, en dat is belangrijk. Iemand die gepassioneerd is van het gras. Weten wat nodig is. Het is niet zo simpel om te vinden, moet ik zeggen. En ja, we mogen wel zeggen dat we nu echt iemand binnen hebben die echt leergierig is, die het beste plein wilt naar voren brengen. En dat heb je nodig om te groeien. Hoe groot is de honger nu naar de Jupiler Pro League, Stijn? Is het meer zo van, we zien wel wat op ons afkomt, of we gaan er gewoon voor? We gaan er gewoon voor met bepaalde realisme. Maar wij willen, elke vezel in ons lichaam wilt naar 1A. De vraag is alleen, ja goed, hoe realistisch is dat als je met ons beperkt budget, en daar proberen we ook iets aan te doen, moet opboksen tegen de grotere budgetten. Als je dan naar de feiten kijkt op het veld, dan ligt dat wel wat korter bij elkaar als dat de budgetten doen uitscheiden. Dus ja, als je naar het verleden kijkt, je hebt toch een Dender die ook niet het grootste budget had. Je hebt La Louvière die ook niet het grootste budget had. Ja, dan vind ik dat wij ons niet moeten verstoppen en gewoon moeten proberen het maximum eruit te halen. Ik denk dat we vorig jaar een beetje... ik ga misschien geen vrienden maken in Sint-Truiden, maar wij hoopten toen wel dat we STVV zouden treffen, omdat we dachten dat we daar toen, in het STVV van toen, meer kans zouden hebben als Cercle Brugge met zijn aanvallende kwaliteit, en wat ook gebleken is. Maar ja, achteraf, vooraf beleef je dat niet zo. Achteraf, nu, als je daarop terugdenkt, ja, je hebt gewoon een finale gespeeld om naar 1A te gaan. Ja. Hè. En, Je beseft op dat moment niet hoe dicht dat je er eigenlijk bij was. nee, totaal niet. Totaal niet. Dan zit je op die surfplank en je gaat door. En nu, als je je weer moet kwalificeren daarvoor, besef je van waar wij toen eigenlijk zaten. En helpt dat misschien wel? Dat je toen niet besefte, maar nu des te meer. Ja, absoluut. En bij mij is dat eigenlijk onmiddellijk binnengekomen bij het laatste fluitsignaal op Cercle Brugge, waar het al voor de wedstrijd natuurlijk duidelijk was dat het niet ging lukken. Maar vaak zegt zo'n moment van binnen van welke energie krijg je nu door je lijf. En dat antwoord was onmiddellijk daar, die honger om opnieuw dat te proberen te doen. En dan niet zo simpel. Je gaat toch een hele groep die naar de finale heeft gebracht, die je eigenlijk misschien ook had kunnen kwalificeren voor 1A, die ga je helemaal uit elkaar halen. Omdat we ook dachten en een analyse hadden gemaakt dat we een beetje rond waren met die groep, dat we het maximum eruit hebben gehaald. En dat vooral de tweeluik tegen Cercle, dat duidelijk werd voor ons. Ja, dan is het niet gemakkelijk om tegen die jongens te zeggen dat het stopt. Hè, en een heel nieuw elftal bij elkaar te brengen. Wat we gedaan hebben. Ik denk dat er 2 spelers maar van vorig jaar nog in de 11 staan. En dan opnieuw deze resultaten. Ja, dat is niet zo evident, maar wel doordacht. Dat zegt ook iets over jou als trainer? Ja, en ook over de mensen die naast mij staan. Hè. Ik denk dat ik ook met Wouter veel overleg. Mijn stafmensen veel overleg. Het is niet alleen Stijn Steijnen die het daar doet. Maar ja, goed. We hebben bepaalde ideeën, een bepaalde manier van werken. En ja, we kunnen alleen maar vaststellen dat regelmatig resultaten opbrengt. En we hebben altijd het gevoel, en dat is een prioriteit bij ons, we moeten echt het gevoel hebben dat we het maximale aan het doen zijn en dat we het maximale uit die groep halen. En als dat het geval is, ja, het ene jaar zal dat 5e plaats zijn, het andere jaar is dat misschien iets meer. En dan, hoe je het draait of keert, heb je ook een bepaalde geluksfactor nodig op de juiste momenten. Dus het hoort een beetje samen. Hoe fel droom jij van eerste klas? Als trainer, om daar actief te zijn? Die droom is er. Die droom is er vanaf dag 1 dat ik beslist heb om trainer te worden. Besef was ook onmiddellijk, en dan kom ik ook een beetje terug over een mening hebben in het Belgisch voetbal. Het besef was onmiddellijk daar dat als ik dat wou realiseren, dat ik dat zelf moest doen. Dat ik zelf ergens een weg moest vinden om in 1A terug te geraken als trainer in dit geval. En het pad wat ik heb afgelegd heeft me daar geen ongelijk in gegeven. Hè. Ondanks de resultaten die ik boek,
is er toch een bepaalde angst voor de figuur Stijn Stijnen. En daar word ik mee geconfronteerd. Maar ik ben daar helemaal nooit naïef in geweest. Ik wist dat vanaf dag 1, en dat was bij Sporting Hasselt toen in de lagere reeksen, dat niemand mij zou komen helpen. En dat ik dat zelf moest organiseren. En daar zijn we mee begonnen toen. En daar doen we nu nog altijd aan verder. Ik denk dat het vorig jaar september was dat ik je geïnterviewd heb. Herinner je je de eerste vraag nog? Goh, nee, help. Stijn, ben jij een hardleerse etter? Wat heb ik toen geantwoord? Ik geloof dat je zei ja, echt waar. Nee, ik weet het antwoord niet meer precies, maar... Ik ben hardleers op heel veel vlakken binnen mijn job. Absoluut. Ik denk dat... Ja, want voor de duidelijkheid, Stijn, die vraag kwam er omdat je toen ook in het midden van de storm weer stond, omwille van een schorsing. Ja, klopt. Ja, dat was toen dat interview. Ja, en ik denk dat ik mijn eigen ben, dat ik mijn eigen op dat vlak nooit ga verloochenen. Ik probeer passie uit te stralen naar mijn groep. Ik probeer dat langs de lijn ook uit te stralen. En ja, daar is natuurlijk tegenkanting voor. Je staat heel snel in de kijker. Je wordt ook geconfronteerd met scheidsrechters die vooringenomen zijn. En niet zozeer, want ik geloof absoluut niet dat ze tegen Patro zijn of dat ze tegen Stijn Stijnen zijn. Maar waar ik wel van overtuigd ben, is dat men een wedstrijd Patro fluiten in de categorie als moeilijk zet. En dat arbiters bijvoorbeeld onder elkaar, als ze de aanduidingen zien, dat men zegt, oei, je gaat iets meemaken daar op Patro. En dat men dan sneller bij mij komt om mij een verwittiging te geven of om een geel kaart te geven. Dat wel. Maar over de kwaliteit, kijk, 1B, Challenger Pro League, arbiters zijn jong. Zijn allemaal jonge mensen, jonge 22, 23, 24. Missen nog een heel groot gebrek aan maturiteit. Maar puur aan kwaliteit zie ik wel heel goede refs lopen. Maar soms voelen ze zaken iets minder aan op vlak van het bespelen van de randzaken. En daar gaan ze iets te snel in de verdediging. Terwijl dialoog met elkaar zeker moet en kan. En dan denk ik ook dat het voor mij persoonlijk beter zou zijn of dat ik minder in de picture op vlak van die kaarten zou komen. Los van het feit dat ik ook op bepaalde momenten rustiger moet blijven, zeker. Maar ik weet dat ik dat niet 100% ga veranderen en dat ik die passie ga blijven. Ja, je had het al over de mama. Hè? Dat Zuiderse bloed zit er misschien ook wel een beetje in. Ja, daar kan ik helaas niks aan doen. Ja, niet helaas misschien. Nee, inderdaad. Ik ben daar ook fier op. Ik denk dat dat mij ook heel veel gebracht heeft, dat temperament. Ik denk dat wij allemaal impulsieve reacties kunnen hebben als met Italiaans bloed. Maar daar staat heel even snel, staat daar, hoe moet ik dat zeggen, zorg naast. Als je bijvoorbeeld een speler keihard aanpakt, dan ben je ook onmiddellijk al bezig met de tegenreactie van oké, we gaan slaan, we gaan zalven. En dat is een beetje wat typerend is aan de Italianen. Denk je soms niet van, het werkt tegen mij en mijn club? Of neemt de passie het dan over? Dat wordt vaak gezegd, hè, van je club kan daar het slachtoffer van worden. Ik denk dat men dan ook, als men dat zegt, en dat zeg ik ook intern, dan beschuldigt men de refs van matchfraude. Hè. Als het echt tegen ons is, bewust tegen ons, dan heeft Patro geen probleem, maar dan heeft de Belgische Voetbalbond en het scheidsrechterkorps een probleem. En daar geloof ik niet in. Ik zeg net eerder, ik denk dat het echt is van een gebrek aan ervaring bij refs en daar kunnen ze niks aan doen als ze 2-23 zijn, want dat hebben ze ook nog niet. En dat men beter moet omgaan met bepaalde figuren die een beetje aanweziger zijn als anderen. Maar nogmaals, als ik dan naar 1A kijk, ik zie eigenlijk niet veel andere reacties als wat ik vaak doe. Hè. Maar goed, bij mij staat dat op mijn hoofd geplakt. Dat etiket is er en van daaruit is die vooringenomenheid daar en wordt daar sneller op gereageerd. En meer is het eigenlijk niet. Want ik zeg ook, arbiters zijn tegen ons. Dan zeg ik altijd op de club intern,
Ik zeg, de finale, playoffs, Patro Lokeren, we komen 1-0 achter. En de ref wees naar de stip. 1-1, waardoor we doorgaan. Als daar refs zijn die tegen Patro zijn, ja, dan lijkt mij dat het moment wel Om hem niet te geven. om niet te geven, om te zorgen dat Patro niet doorgaat. Hè. Dus ik geloof absoluut dat de arbiters correct en eerlijk zijn. Maar bij mij, in mijn geval, en daar hebben we ook heel goede gesprekken over gehad met Lardo, is het... Pas of wat? Ja, pas. Onlangs 2 goede gesprekken eigenlijk gehad. Ik moet zeggen dat... En wat zegt hij dan? Ja, een beetje dezelfde lijn. Van, kijk, scheidsrechters maken fouten. En welke gesprekken je ook gaat hebben... 100 jaar geleden maakten ze fouten en binnen 100 jaar zullen ze ook fouten maken. Dus dat hoort erbij. Wat wij een beetje willen aangeven is van, kijk, goed, daar mag over gesproken worden. Ik gaf een voorbeeld aan op Olympique Charleroi. Michiel Allaars bijvoorbeeld moet een duidelijke tweede geel kaart geven. Geeft dat niet, dat was al na 12 minuten. We krijgen daar ook gelijk van Lardo. Maar ik ga na de wedstrijd naar Michiel toe en ik zeg van, kijk, je gaat daar... Hij zegt letterlijk tegen mij van, kijk Stijn, ik heb dat zo beoordeeld. Ik ga de beelden kijken en als dat zo zou zijn, dan herken ik mijn fout. En dan is die kwaadheid is weg. Want je krijgt een correct antwoord. Je krijgt een antwoord die wat dialoog is. En dan is die angel daaruit. Maar je hebt ook vaak scheidsrechters die dan naar je toe kijken of langs je doorkijken en doen alsof wij aliens zijn. En dat zorgt voor kwaadheid. En als die lijn met elkaar wat dichter kan, dan accepteer je ook zoveel meer van elkaar. Als ik naar mijn tijd terugkijk, bijvoorbeeld Luc Wouters, als die op Brugge kwam fluiten, kwam die naar mij toe en die zei, je mocht zeggen wat je wilt. Als je 1 keer met je handen staat te zwaaien, geef ik u een geel kaart. en dat is, ja, dat begrijp ik, omdat dat ziet natuurlijk heel het publiek. En als je onderling bij elkaar praat, dan mag dat. Hè. Frank de Blekeren, als ik tegen die riep van, jongen, doe bril eens aan, dan zei hij, ja, ik zal me een bril aan doen, maar jij had die een tweede moeten hebben. Dus die een antwoord, ja, maar dat dwingt respect af met elkaar. En dan accepteer je ook fouten. En die lijn moet dichter bij elkaar zijn. En dan zijn het ook de voetballers en de trainers die de refs meer in bescherming zullen nemen. Menselijk begrip eigenlijk. Ja. Nu, met Lardo was het gesprek dan heel goed, hoor ik. Ja. Maar het bondsparket in Brussel, daar zit het nog een beetje anders dan als ik het allemaal lees en hoor. Absoluut. Ik heb 0 vertrouwen in. 0 vertrouwen. En als je mijn laatste 2 dagvaardingen ziet, dat is letterlijk om te lachen. Dat is niet meer ernstig. Kijk, ik haal 1 voorbeeld daarvan, van de laatste zaak. Als ik was geschorst tegen de Futures. Een uur na de aftrap, je kent de gang een beetje in Patro, daar is halverwege is daar het toilet. Ik ga naar het toilet. En met naar buiten komen uit het toilet, passeren de refs na een douche, na het afsluiten van het wedstrijdblad en dergelijke. En ik zie de lijnrechter, Bonhomme, Wout, waar ik al 10 jaar eigenlijk een goed contact mee heb, waar we ook mee praten. Die heeft in de 93e minuut een buitenspelgoal van ons afgevlacht. Wat volgens ons op de beelden, wat wij zagen, zeer twijfelachtig was. Om niet te zeggen in onze ogen geen was. Maar goed, ik kom hem dan tegen en ik zeg tegen hem van kijk, als je niet zeker bent op zo'n moment, 94e minuut, ik zeg dan moet je niet vlaggen. En ik passeer, ik begeleid hun mee naar boven. Ik zeg dat nog 1 keer. We komen in de zaal waar ze moeten zitten. Ik offereer een drank aan. Ik vraag letterlijk aan iedereen wie moet wat drinken. Ik ga dat zelf halen. Ik schenk dat zelf uit. Ik hoor van de cateraar van ja, we hebben ons missteld. Er is geen eten. Waarin we onmiddellijk geschakeld hebben en een restaurant hebben geboekt buiten het stadion. Wat wij dan ook betaald hebben. Ik zeg nog goeiedag tegen de arbiters en klaar, ik ga weg. 2 dagen later krijg ik een dagvaarding. Ik word eigenlijk de dag erna word ik nog door de scheidsrechterbegeleider gebeld of een bericht. En die zegt van Stijn, oh wel, chapeau dat je gisteren hebt aangepakt. Nou, ik kan het laten zien. Chapeau dat je gisteren hebt aangepakt. Zo hoort het. Zo kan het ook. Ik zeg ja, oké, goed, geen probleem. De scheidsrechterbegeleider van Patro. Hè? Ja. Dus die stuurt mij dat. En 2 dagen later dagvaarding. Want de hoofdscheidsrechter had dan gezegd van ja, we werden
na de wedstrijd, een uur na de wedstrijd, werden we aangesproken of werd de lijnrechter aangesproken over die fase. Ja, dan kijk ik naar de feiten en dan zeg ik van, ik heb gevraagd, of ik heb gezegd, als je niet zeker bent, dan moet je niet vlaggen. Leg me daar het strafbare eens van uit. Daar is niks. Daar word ik voor gedagvaard, daar vorderen ze 2 speeldagen voor. Kijk, dan kan je alleen maar beseffen, en het mooie, dat heb ik ook de bondsprocureur gezegd. Ik zeg, kijk, het enige wat je mij bezorgd hebt bij deze dagvaarding is dat ik niet meer tegen de mensen moet zeggen dat je me aan het zoeken bent, maar dat de mensen nu naar mij komen, dat die zeggen, ja, als je hiervoor gedagvaard wordt, dan zoeken ze u. En dat is niet erg. Daar zullen we ook tegen vechten. Dat hebben we echt wel laten weten. Van, kijk, als je hiermee verder gaat op die manier, dan moeten we ons rechten gaan verdedigen. En dat zullen wij tot het uiterste gaatje doen. Op het moment dat je voelt dat het echt op de man is, en dat is nu zo. En dat klinkt Calimero-gehalte. Hè? Dat begrijp ik. Hè? Ik begrijp dat het... Ja, want mensen gaan zeggen gewoon... Stijnen is al zo dikwijls geschorst, dus het bondsparket heeft gelijk. Ja, maar ik ben ook, ik denk, rond de 15 keer vrijgesproken. Ik heb 2 zaken gewonnen waarin een matchdelegate een valse verklaring toegeeft. Kunt je je dat voorstellen, Christophe? Die zet dat op papier, hè? Omdat hij wist van, kijk, ik pik dit niet, hier ga ik mee verder. En die heeft dat toegegeven. Als dan dat document op de zitting, de beroepszitting, voor de voorzitter gelegd wordt, de matchdelegate, en daar heb ik heel veel respect voor, want ja, die zit niet in een leuke situatie. Die zegt op de zitting, op de vraag van, u hebt nu deze brief voorgelegd, staat u achter die woorden of wilt je daar nog eens aan wijzigen? En de matchdelegate zegt van, kijk, als ik mijn handtekening ergens onder zet, dan sta ik daar 100% achter en ik excuseer mij daar ook voor wat er gebeurd is. Goed, zaak gesloten, denkt dan iedereen. Totdat dan de voorzitter zich draait naar de heren van het parket en vraagt van, ja, voor u, hoe staat je nu er tegenover? Wij blijven bij de eerste verhaal. Allee. Ja, dan wordt het moeilijk, hè. Dan moet je in mijn plaats zetten en zeggen van, ja, maar goed, wacht even. Waar gaat het hier nu eigenlijk om? Je hebt hier een toegeving van iemand die dat schriftelijk bevestigt, die dat op de zitting ook nog eens komt getuigen, die zich excuseert. En het bondsparket zegt letterlijk, nee, wij blijven bij het eerste verhaal. En waarom? Ja, voilà. Waarom? Wat speelt dan? Ja, en dan kan je niet anders, hè, Christophe. Ik bedoel, Ja, want je hebt toen ook, ik weet niet of het in die zaak was, want er zijn er wel meerdere geweest, Stijn, dus ik ben soms ook de tel kwijt dat je een strafklacht hebt ingediend, hè? Ja. Ja. En hoe staat het daarmee? Of is dat lopend? Dat is lopend en dat ligt bij de advocaat. Maar kijk, als wij geconfronteerd worden met valse verklaringen, met zaken die niet gebeurd zijn, dan moet je ook verdedigen. Hè. Dat hoort ook bij ons. Hè. Mensen die een mening geven, die gaan dan ook wel verdedigen. En bijvoorbeeld de wedstrijd op Lokeren, gebeurt er ook een futiliteit waardoor ik mijn tweede geel pak. Maar ik loop wel naar binnen. En waardoor het een situatie is, en daar heb ik 2 speeldagen in mijn schikking voor gekregen. Ik ben daar niet tegen een beroep gegaan, omdat ik ook vaak... Ik vond het nog zwaar, hè? Maar daar zeg ik wel tegen mijn eigen Stijn, blijf ook gewoon daar, wat er ook gebeurt. En ga daar niet dan show voeren of dergelijke. Dus daar heb ik toen ook bewust gezegd van, kijk, je moet ook zelf inschatten wanneer het kan terecht zijn. Maar zeker ook dan... wanneer je vindt dat het erover gaat. Ja. Je hebt dus gezegd van, misschien moet ik een bodycam aandoen. Hè? Ja. Kan ik dat meenemen als bewijs? Ja, maar dat is een boetade of overweeg je dat echt? 100%. Laat het weten. Hè? Er zit nog een goede videoreeks voor ons in. Ja, nee, maar op een bepaald moment, als je echt belemmerd wordt in je job, als je beschuldigd wordt van zaken, en je creëert een woord tegen woord gegeven, dan moet je zorgen dat je dat woord kan bewijzen. En hoe kan je dat? Ja, goed, dan denk ik dat wij ons 2 banken bijvoorbeeld moeten gaan laten filmen. En ook mijzelf met een bodycam. Waarom niet? Heb je dat echt al bekeken?
Ja, we hebben ernstig bekeken. Ja, ik heb dat ook laten weten aan Lardo, die natuurlijk wel daarvan verschoot. Maar ja, als het dergelijke vormen aanneemt, en je moet niet, ja, daar is Stijn weer, is het weer niet geweest. En ik hoor dat ook, hè. En ik zou in mijn plaats, als ik dat overal zou ik misschien ook die reactie gaan krijgen als het herhaaldelijk is. Maar ja, als je... Kijk, intern de mensen bij ons, mijn stafleden, soms zitten wij na de wedstrijd en vragen we echt letterlijk, en je mag dan Luc Niels en dergelijke vragen, waarom heb je eigenlijk heel gehad vandaag? Ja, ik bedoel, die zijn er zo kort bij, die zien dat ook, die voelen dat ook. En ja, maar dat is die stempel, die vooringenomenheid, vooraf, die scheidsrechters die onderling elkaar een beetje gek maken daar rond. En ik denk ook wel, en daar was ook de rol van Raja heel belangrijk in, die gaat een heel stuk wegnemen bij mij. Ja. Die heeft die gave. En dat zal op dat vlak ook wel beter zijn, dat meer verdeeld is, waar ik nu dat volledig op mij nam, omdat ik vond dat ik in de groep daar ook niet echt iemand voor had die connectie had. Ja, dat is wel natuurlijk bij Raja, die dat wel op een heel goede manier in het veld kan wegnemen. Ja. Misschien... Dat hoor je ook nu wel vaker, hè, sinds de komst van Raja, van ja, hoe lang gaat het duren voor die twee in elkaar hangen? Ja, leuk hè. Dat is een leuk verhaal. Een beetje bij Trump en Musk, hè? Dat zeiden ze ook. Nee, ik denk dat we elkaar respecteren. Dat we elkaar ook hun eigen laten zijn. Nogmaals, als ik Raja binnenhaal en ik ga hem heropvoeden, ten eerste vind ik al niet dat dat moet. Ik vind niet dat hij heropgevoed moet worden. Ik vind dat hij een fantastisch leven tot nu toe leidt, met heel veel succes. Alles wat hij gedaan heeft, dat is zijn eigen overtuiging geweest. En dat vind je niet rap. Iemand die zo in het leven staat, die zo uniek is. En als hij dan een Fanta nodig heeft, of een croque monsieur, of een McDonald's voor de match, en hij presteert, wie ben ik om hem op zijn 37e nog te gaan zeggen wat hij moet eten, drinken, hoe laat hij moet gaan slapen. Ik weet dat Raja iemand is die niet voor 3 uur 's nachts slaapt. Hè. Maar dat is al heel zijn carrière zo, heel zijn leven zo. Waarom zou ik dat moeten veranderen? Waarom? Voilà. Ja, het is gewoon een sterre, Raja. En morgen kunnen de fans hem gratis aan het werk zien. Dus we nemen op maandag. Morgenavond ontvangen jullie Olympique Charleroi. Klopt. Inkom gratis, dankzij partner Elite Pools, die dat voor zijn rekening heeft gehouden of genomen. En ja, ook een kans om de gemeenschap hem aan het werk te laten zien. Hè. We hebben Maasmechelen heel veel kansarme mensen, kinderen, die niet altijd in staat zijn om een ticket te kunnen kopen of dergelijke. En ja, zo'n affiche, Olympique Charleroi, moeten we ook niet flauw over doen, dinsdagavond. Koud. Ja, dat bracht wel ideeën om mensen dan ook die kans te geven om dat sneller te doen. Mooie actie. En dan lijkt het voor ons wel tijd om eens naar eerste klasse te gaan. Hè. STVV die deden het opnieuw dit weekend. In het absolute slot in La Louvière maakte debutant en invaller Diouf de 1-2 in de Synthetico. En zo gaat de droom verder van Sint-Truiden. Het is ongelooflijk. Ja, fantastisch hè, wat Sint-Truiden nu doet. En met Diouf hebben ze ook meteen een matchwinnaar die nog maar pas binnengehaald was. Vrijdag was die pas speelgerechtigd. Zaterdag scoorde die in de laatste minuten van de match. Dus dat was meteen een leuke binnenkomer. Ook omdat bij de staf van STVV was niet iedereen helemaal overtuigd van Diouf, zo als ik het hier en daar hoorde. Omdat hij in het spel minder sterk was dan Gotto, wat blijkbaar ook zo is. Maar het is wel iemand die met zijn snelheid het verschil zou kunnen maken. Ja, als je dat dan meteen in die eerste match doet, na 43 seconden of zoiets, en 2 balcontacten, ja, dat je die dan binnenlegt. En meteen goed afgewerkt. Dat is meteen heel goed afgewerkt. En het zegt toch ook wel iets over Wouter Franke weer, de manier waarop. Hè, want ja, Diouf die had 1 keer meegetraind dan op vrijdag op het synthetische gras van La Louvière, waar ze uiteindelijk dan toch mochten trainen. Ja. En dat was het dan. Dus op dat vlak had Franke zoiets van, ja, als ik hem breng is het helemaal op het laatste. En niet 20 minuten voor tijd.
Want ja, om hem dan echt te gebruiken, heeft hij misschien toch wat meer trainingen nodig. Maar die paar minuten, als hij 1 keer of 2 keer voor doel kan opduiken en er iets mee kan aanvangen, ja, daar heb je geen trainingen voor nodig. Hè. Dan moet hij gewoon afwerken. En dat deed hij dan ook nog. Ja, dat heeft spectaculair goed uitgepakt. Mm. Stijn, het is een droom als Sint-Truiden aan het meemaken is. Waar eindigt dit volgens jou voor hun? Is de sky the limit? Ja, absoluut. Dat zijn van die jaren. Ik vergelijk het een beetje Lierse vroeger. Van die jaren dat ploegen waar je het niet van verwacht, dat die in één keer in die flow zitten. En dan zie je ook dat matchen zoals tegen La Louvière in je voordeel vallen. Je hebt dat op bepaalde momenten. En als ik de wedstrijd, was bijvoorbeeld STVV Club Brugge daar. Daar zie je ook dat die momenten waar je toch een beetje geluk nodig hebt. Ik herinner mij na de 2-2 redt iemand van zijn trui de bal op de lijn. Dat zijn zo die zaken die vallen in elkaar. En ja, daar moeten ze van blijven profiteren. Ze moeten niet nadenken, dat is ook niet nodig. Druk, er is geen druk meer. Ik denk dat zij zo goed als zeker zijn van die play-off 1, wat al enorm succes is, wat niemand had gedacht. En hoe gemakkelijk of hoe goed kan het zijn als je zonder enige druk van die play-offs kunt aanvatten en alleen maar meer en meer kan presteren. En als je dan een beetje geluk blijft hebben, ja, wie weet, de andere clubs worden zenuwachtig daarvan. Hè. Die hebben dat niet graag. Zo, wat zit er daartussen te doen? En, dat moet weg en dat blijft maar duren. En als je dan zo naar een resultaat kijkt en je ziet ze dan op La Louvière spelen, het wordt dan 1-0 achter, of zijn ze achtergekomen? Ja, 1-0 achter en dan 1-1. 1-1 maken ze dan toch weer, dan zie je toch die wilskracht. En uiteindelijk weer die 3 punten en dat komt aan bij die andere clubs. Ze gaan dat niet zeggen, maar je kijkt er wel naar en dan vervelend. En het blijft erbij. Ja. Je moet toch in een play-off 1 naar staaien komen met kunstgras. Niemand doet dat graag. Niemand van die clubs die willen dat niet. En dat moeten ze uitbuiten. En dan is absoluut de sky the limit. En wie weet wat er kan gebeuren in dit magische jaar voor hen. Jammer dat de dubbel niet meer kan. Hè? De dubbel. Kampioenspelen zou wel ongelooflijk zijn. Een Leicester-verhaal, dat zou toch al niet te verzinnen zijn. Ja, je kan alles verzinnen. Hè. Je zit wel met Leicester en met Lierse, maar ja, ik denk niet dat Wouter Franke nu al aan de titel denkt. Nee. Maar ik denk wel, en we hebben dat hier al een paar keer gezegd, eerste worden in de reguliere competitie. Waarom zou je daar niet van durven dromen op 7 speeldagen van het einde zeker? Met het programma dat er nog zit aan te komen. In het begin werd zo gedacht van ja, outsider, dat woord mocht je al niet in de mond nemen. Maar nu, ik heb het vorige week ook nog gezegd, hè, als Anderlecht op 1 punt van Union zou staan, alhoewel Anderlecht is nu een slecht voorbeeld, misschien na afgelopen weekend. Maar als een subtopper of een van de grote clubs van de G5 op 1 punt van Union zou staan, ja, dan zou je zeggen van, die gaan er nog over. Ja. En nu bij STVV zou je ineens moeten zeggen van, ja, het is te hopen dat ze niet uit de top 6 tuimelen. Ja. Dat gaat niet gebeuren. Nee, 2 maanden geleden was de vraag nog aan Sint-Truiden-spelers, ook denk van jullie, durven jullie al luid op dromen van play-off 1? Mm-hmm. Terwijl dat nu quasi zeker is, dus vanuit dat standpunt, ik zeg het, 0 stress, alleen maar meer. En je ziet ook, ja, dan begint Staaien natuurlijk te daveren, dat begint te leven. Op alle vlakken zie je dat. Hè. Ik zie bijvoorbeeld dat Sint-Truiden ook in één keer op blad 1 van het Belang van Limburg staat. Ja, dat zullen ze in Genk niet graag zien. Maar dat is de realiteit wel van prestaties. En dat moet... Peter van den Bemt had het zelfs gezien. Voilà, kijk. Dus ja, goed, maar dat is ook eerlijke journalistiek. Hè. Als je een ploeg hebt die presteert, dan verdient dat ook hun of haar aandacht. En ja, laat dat maar vloeien. Dat is alleen maar goed voor het Limburgs voetbal en dat brengt leven. Ik was vorige week op de nieuwjaarsreceptie van STVV en ik moet toegeven, het was lang geleden dat ik nog zoveel glimlachende gezichten gezien had op die nieuwjaarsreceptie, want het is ooit anders geweest. Dus, André Pinto zei ook van aan de schoolpoort kom ik opnieuw met plezier uit de wagen. Dat hij vroeger wel eens iets naar zijn hoofd geslingerd kreeg. Vorig jaar zal het anders geweest. Ja, inderdaad. Ja, als je bijvoorbeeld vorig jaar Rijn van Helden naar Antwerpen liet gaan, ja, dan was het kritiek, dan was negativiteit. Nu wordt daar niks van gezegd, hè, want je hebt het resultaat. Ik vind dat toch moeilijk om te begrijpen. Ik snap niet dat hij niet in de zomer pas een transfer maakt. Als je merkt wat voor een verhaal STVV dit jaar aan het schrijven is, Antwerp
niet eens zo'n goed seizoen aan het spelen, waarom wacht hij dan niet nog een half jaar? Ik denk het verhaal van de trein zeker, die langskomt. En ik vermoed, ik ken zijn contract niet, maar ik vermoed dat hij wel daar beter gaat verdienen. En dat vooral de doorslag geeft. En voor hem misschien ook Antwerpen, traditieclub in het land. En STVV, traditieclub in Limburg, ook in het land, maar toch met een ander palmares. Ik denk dat dat meegespeeld heeft. Als je louter kijkt naar dit moment en de stand en wie hoe goed of hoe slecht speelt, ja, dan is het onbegrijpelijk om naar daar te gaan. Anderzijds denk ik dat je als speler, dat je dan zelf ook aanvoelt van, misschien wilde hij die stap ook gewoon een keer zetten. En dacht hij van, het is voor mij het moment nu. En als een Overmars aan de lijn hangt, inderdaad, zoals Christophe zegt, het is ook een traditieclub. Hè? Antwerpen is een prachtige club. Doen nu ook terug mee voor die play-off 1 plaatsen. Dus daar kan hij ook nog altijd in terechtkomen. Maar vooral ook het financiële zal ook wel zeer doorslaggevend geweest zijn. Maar dat is dan, in de zomer kan dat toch ook nog perfect? Het is toch niet dat er geen clubs gingen komen in de zomer? Nee, maar daar kan de wereld er helemaal anders uitzien. Ja, oké. Ja. Hij was nu na een half uur geblesseerd voor hetzelfde geld. Hij houdt vasthouden, ik wens het hem niet toe, maar dan scheurt hij zijn kruisband af. En de trein passeert niet. En de trein passeert niet meer. Oké, ja, dat is waar. Maar zijn vervangers Taniguchi en Muslio waren gisteren in het hart van de verdediging wel heel sterk. En Van Helden, natuurlijk. Stel u voor dat STVV reguliere competitie eerste eindigt, Europees ticket pakt. Ja, dan gaat hij natuurlijk een beetje... Dat is toch een Europees ticket als je eerst eindigt al, hè? Ja, dat heb je sowieso. Ja, oké. Ja, voilà, dat is zo'n serieus inzet eigenlijk al. Ja, dan zal hij toch een beetje vloeken, niet? Tuurlijk, dat zeg ik. Hè. Dan gaat hij zeker vloeken. En misschien de belangrijkste reden om te blijven zou dat geweest zijn, denk ik. Zou ik persoonlijk dan denken van naar volgend jaar toe. Als je dan Europees kan spelen met STVV, ja, dat je dat wel wil meemaken en dat een unieke gebeurtenis is. Dat is waar. Maar zoals je aanhaalt, Muslio en Taniguchi, ik denk dat het bij het beste centrale duo is van het land op dit moment gewoon. Dat zijn grote woorden, maar ja, inderdaad, de verdediging staat wel heel erg... Aanvoerder bij de Japanse nationale ploeg ook. Ja, niet te onderschatten inderdaad. Het zijn vooral machines, hè. Ja. Als je die mentaliteit ziet, dat blijft gaan, dat is zo gedisciplineerd. Ik denk de tackles dat zij moeten doen op een hele match, dat ze samen niet aan 3 komen. Nee. Loopvermogen, enorm. Werkkracht, slimheid. Ja, dat zie je gewoon. Ze hebben er meerdere lopen. Dat duwt de rest ook naar voren. Ik denk dat dat ook een van de redenen is waarom dat Van Helden ook kon vertrekken. Omdat Taniguchi, Muslio, dat draait gewoon. Van Helden is verschoven naar rechts, terwijl hij ook centraal stond. Hij deed dat daar wel heel goed, vond ik. Ik vond dat hij eigenlijk als rechtsachter de laatste matchen nog beter speelde dan centraal achterin. Maar goed, ik denk dat daarom ook dat Van Helden kon vertrekken, omdat Van Wezenmaal dan terug naar rechts kon, had dat op links. En dat op die manier de defensie toch er staat. Dat is waar. Volgende week, dit weekend ontvangt STVV thuis Charleroi. En ze kunnen daarin geschiedenis schrijven in die wedstrijd, toch Siebe? Klopt, Mathies. Los van de leidersplaats kan STVV inderdaad komend weekend al geschiedenis schrijven. Met een overwinning breken ze op 7 wedstrijden van het einde het historische puntenrecord van 47 punten uit het seizoen 2018-2019. In dat seizoen hadden ze op staaien onder andere Tomiyasu, Endo, Lejar en Bolly rondlopen. Grote namen eigenlijk, hè, toen. Als je kijkt waar die nu spelen, Endo, Liverpool. Ja. Maar Siebe zei het al, een puntenrecord en dus mogelijk ook een leidersplaats als Union punten verliest tegen Club Brugge. En dat is helemaal niet onrealistisch. Nee. Nee, voilà, daar is het al mee gezegd. We kunnen naar Genk. Laat een gelijkspelletje. Een gelijkspelletje daar in STVV erover en het is goed. Bij Genk dan het totaal omgekeerde verhaal. In de allerlaatste seconde met het allerlaatste balcontact maakte ex-Genkie Pieter Gerkes de 1-1 voor Cercle. Mag je dat een drama noemen? Ja, ik vrees van wel. Je zag het ook op de gezichten dat ondanks alles wat er al gebeurd is, dat dit toch weer een nieuwe mokerslag was. Het moment ook natuurlijk. Ik vond ook dat Genk en Nicky Haaien heel veel de nadruk had gelegd en terecht op die match over de streep trekken. Er werd al eens vaker een bal weggekeild. Matte Smets een paar keer, wat hij in het verleden minder vaak deed. Dus ik denk dat de voorbije week
er ook echt wel de nadruk is op gelegd van die zakelijke winst, wat Nicky Haase zelf ook al een paar keer had aangegeven. En Cercle was niet supergoed, maar Genk ook niet eigenlijk. Dus je zag dat de nadruk niet lag op goed voetbal, de winst die moest binnengehaald worden. En dat is op dit moment ook het belangrijkste. En als dat dan weer niet lukt, voor de zoveelste keer, je hebt het op alle mogelijke manieren eigenlijk al geprobeerd en ook met verschillende opstellingen en spelers, en het lukt dan weer niet, ja, dan is dat na die zege in Europa is dat toch weer een nieuwe slag voor eigen publiek dan ook nog. Stijn, stel dat jij deze winter als coach was aangesteld bij KRC Genk. Wat was dan het eerste dat je zou veranderd hebben in die ploeg? Meer creëren. Meer creëren. Ja, ik vind niet dat Racing Genk genoeg kansen creëert. Er is uiteraard het verhaal van dat ze veel goede doelpunten tegenkrijgen. Daar moet je een bepaald realisme bij neerzetten. Maar dat is oké, goed. Dat is een manier van denken over voetbal. Hè. En waar er vroeger bij Racing Genk altijd werd gezegd van een manier van spelen, ja, heb ik toch ook vaak gezien. Als je dit jaar bijvoorbeeld naar een Europese wedstrijd onder Fink keek, dan zag je toch een bepaald realisme in dat spel, wat dan ook resultaten opbracht. In de competitie was het dan heel vaak anders. Maar ja, een combinatie van minder balbezit, maar meer rechtaan voetbal. Iets wat mensen toch willen zien. Hè. Mensen willen zien dat er in die baklijn aan de overkant, dat daar gecreëerd wordt. En daar zou ik de nadruk op leggen. Realisme achteruit, geen overbodige passen centraal. En recht aan voetbal, richting doel, met veel kansen. En ze hebben daar, en dat zien ze nu, dat zit Nicky goed, denk ik, ze hebben daar echt een spits voor ook, hè, die in die baklijn oorlog gaat maken, die gaat scoren, Biboet. Dat is degene die gehaald heeft, chapeau, want dat wordt weer een grote in het rijtje van Racing Genk. Dus ze hebben daar eigenlijk de middelen voor om te zorgen dat die bal in die box komt. Ja, Biboet die speelde gisteren een heel sterke wedstrijd. Dat is een youngster. Wat zegt dat over wat zegt dat het gewicht van die ploeg eigenlijk gisteren al bijna op zijn schouders lag? Ja, voor een stuk is dat hoe KRC Genk werkt natuurlijk. Mirisola heb je dan ook nog. Caretsas, ja, heel het verhaal van de Genkse jeugdopleiding waaruit ze moeten doorstromen. Maar inderdaad, hij moet die aanval dan al dragen. Nu, ik heb niet de indruk dat hij dat erg vindt. Nee, hij heeft vertrouwen, hè? Ja, hij speelt onbevangen, hij gebruikt zijn lichaam heel goed, gaat het duel aan, heeft geen schrik. Is heel nuttig ook, want ik denk, dat gevoel had ik bij O bijvoorbeeld de keren dat hij startte minder. Dat Biboet kan die bal echt bijhouden. Als de verdedigers aan hem gaan hangen, ja, hij kan die zoals Toluis met een linker of een schouderophaling die afwerpen en die bal toch ongrijpbaar maken. Heeft hij heel dikwijls gedaan, dan het spel goed verlegd naar de andere kant. Dus je bent nooit met hem klaar en op dat vlak is hij heel belangrijk. En als hij dan ook nog, ja, vorige week zoals hij scoorde uit het niks, als hij dat kan blijven doen, bij Jong Genk had hij er ook al 10 binnengetrapt op een half jaar, ja, dan ziet het er goed uit voor hem. Anderzijds, ja, je moet er wel rekening mee houden dat hij nog altijd maar 21 is. Dus hoeveel matchen op een rij op het hoogste niveau kan hij echt die aanval dragen? Ja, want je hebt daarnaast dan ook nog Caretsas, ook jong. Die speelt gisteren niet zijn beste match, maar geeft wel een assist. Dus ja, het moet ook van hem komen. Het moet echt van de jonge spelers komen. Kijk, Caretsas, Biboet, dat zijn uitzonderlijke talenten. En ik denk dat je die ook op een hardere manier moet aanpakken. Als je mij vraagt, wat zou je ook anders doen? Dan zou ik zo spelers als Caretsas klaarmaken voor een trainer als Conte. Ja. Dat is wat je met zo'n spelers moet doen. En ik zie, ook bij de wissel zag ik bij Caretsas, ik zie Nicky Haase daar dan ruim een minuut mee praten en denk van Nicky, kijk eens naar het veld, daar is nu te doen. Laat Caretsas op de bank, die heeft geen goede wedstrijd gespeeld. En doe dat later. Maar zo jongens, die moet je niet pamperen. Die moeten klaar. Caretsas heeft alle kwaliteit om wereldtop te worden. Biboet hetzelfde. Ik denk dat Biboet ook wel een heel ander type is. Maar zo bijvoorbeeld een Caretsas, die moet nu hard gemaakt worden voor de contes die op hem aan het wachten zijn. Want daar gaat het veel harder aan toe gaan. En als je dat nu al wat toevoegt, dan gaan zij ook volgens mij in die moeilijkere momenten gemakkelijker kunnen rechtstaan. En die ploeg meer gaan dragen. Maar als je telkens daar met fluwelen handschoentjes gaat overgaan, dan gaan zij ook die wisselvalligheid blijven verspreiden. Dus je helpt daar een Caretsas niet bij.
Maar dat staat buiten kijf, die twee. Dat is weer goud voor Racing Genk. En men moet dat wel gepaard laten gaan met resultaten. En die zijn er op dit moment niet. En ja, dat is natuurlijk niet goed. Is dat dan ook de manier om weer het vuur in die ploeg te krijgen? Op die manier omgaan met die spelers? Ja, ik vind dat het harder moet bij zo'n mensen. De echte toppers, die kunnen daar uiteindelijk mee om. Maar als ze daar niet mee geconfronteerd worden, ja, dan ga je ze altijd maar in een bepaald niveau laten. En dat moet je zeker niet doen bij spelers die zo'n progressiemogelijkheden nog hebben. Die moeten gewoon geconfronteerd worden met de hardheid van de wereld. En dan dragen die club, dan dragen die andere spelers en dan gaan die ook het resultaat forceren. En als je die twee hebt, ja goed, je gaat een bepaalde organisatie daar rondbouwen, een bepaald realisme in zones waar je geen risico's moet nemen. En je hebt dan zo verschilmakers lopen. Ja, dan lijkt het mij onbestaande dat daar geen resultaten van gaan komen. Ja, Biboet en Caretsas zijn ongelooflijke talenten. Het is ook nog wachten een beetje, denk ik, op de klik. Nu, Caretsas speelt lang genoeg bij KRC Genk, maar ook op de klik, bijvoorbeeld met Ito, bijvoorbeeld met Biboet, met Sor ook. Ik heb nog niet het gevoel dat allemaal automatisch gebeurt. Dat ze elkaar blindelings vinden, zoals dan met een cliché gezegd wordt. En bijvoorbeeld ook gisteren Sor, vind ik nog altijd dat hij te vaak de verkeerde keuzes maakt. En je zag ook bij Caretsas soms dat hij daar moedeloos van werd, dat als Sor even vrij kwam en Caretsas bood zich aan de rand van de 16 bijvoorbeeld, dat Sor die bal toch niet direct geeft, 2 overstapjes doet en op doel trapt. En dat soort zaken, dat nog veel beter kan en dan ook wel iets gaat opleveren. Als Sor die bal afspeelt, wat vaker naar Caretsas op dat moment, met een 1-2'tje mee terugkrijgt bijvoorbeeld, en dan kan afwerken, is iets heel anders dan nu. Ja, bij Sor heb ik toch vaak dat ik denk, wat heeft hij meer te bieden dan snelheid? Want het is toch heel vaak technisch. Ja, zijn goal vond ik heel goed gedaan. Ja, die goal Nu, was een uitzondering, maar de rest van de wedstrijd dacht ik dan toch weer... Ja, hij controleerde de bal wel slecht eigenlijk, waardoor hij iets te ver van zijn voet was, maar dan doet hij even een goede schijnbeweging en legt hij hem goed weg. Maar te vaak vond ik ook dat hij voor eigen succes ging van op een plaats waar het eigenlijk heel moeilijk was en dat er toch andere ploegmaats beter gepositioneerd stonden. Snelheid is uiteraard, zorgt ervoor dat je in de baklijn van de tegenstander gaat komen. Hè. En als je dan vaak op balbezit gaat spelen, dan heb je niks aan die snelle spelers. Dus wat creëert zo'n zorg? Ja, het staat je gewoon altijd rond die 16 hangt. En als je dan nu ook met Biboet iemand hebt die en scoort met het hoofd en scoort met de voeten, vaak is het één van de twee, hij heeft ze alle twee. Ja, dan moet je gewoon zorgen dat je zo'n mensen lanceert. Als zorg, snelheid gebruiken. Vaak fouten op hem worden gemaakt, ook stilstaande fases krijgen. En dan ben je aan het creëren, dan zet dat stadion zich daar ook achter. En dan creëer je gewoon een bruisend gevoel. En dan, als je dan tegenstander bent in Genk, ja, dat voel je ook. En dan voel je die druk. En dat is wat er meer moet gebeuren. Ik denk dat als ik met Genk-supporters ook praat, want die heb ik ook, kameraden die daarvoor sporten, die zeggen van, ja, we missen een bepaalde pittigheid in dat spel, maar dat is zo relatief, dat hangt er gewoon af van waar is de bal. En als je die bal gewoon in die box probeert te krijgen, dan zet heel dat stadion zich daarachter. En dan heb je gewoon de momenten ook kun je de momenten naar je toe trekken. Ja, die pittigheid die in het spel ontbrak, die ontbrak afgelopen week niet in de tribune. Moeten we het nog uitgebreid hebben over wat er in Utrecht is gebeurd? Uitgebreid niet, denk ik. Nee. Ja, ik vind het gewoon jammer dat opnieuw een kleine groep het bederft voor eigenlijk een grote groep supporters. Nu, het geweld dat de Nederlandse politie gebruikt heeft, zoals ik het zie en meegekregen heb van getuigenissen, ja, dat is er ook los over. Dus dat kan zeker niet. Anderzijds, als je nu ook weer ziet wat er gebeurt op Stondaar, dat supporters binnendringen tot in de kleedkamer, zeker was het. En dat ze daar nog met eten beginnen rond te gooien, blijkbaar, dat daar klaar stond voor de spelers. Ja, dat tart alle verbeelding, vind ik. Hè. Voetbal is passie, hè. Stijn, hebben we vandaag al een paar keer gezegd. Maar dat heeft denk ik niks meer te maken met passie. Nee. Stel je voor dat je op je werk, dat je niet content bent met de kwartaalcijfers van je werkgever en dat je naar de refter gaat en daar de soep tegen de ramen gooit. Ja, dat doe je toch niet? Nee. Gewoon als mens doe je dat. Nee, inderdaad. En dan
In een statement gaat dan Tribune Zuid, de harde kern van Genk, ook nog eens beweren dat het alleen maar de organisatie was en dat er totaal geen verantwoordelijkheid bij hun ligt. Ja, geloven jullie dat? Ja, ik was er niet bij, hè, Ja. dus ik weet het niet, maar ik heb genoeg beelden gezien in het verleden waaruit ik toch kan opmaken dat nog niet alles is zoals het hoort. Ja, wij hebben bepaalde momenten meegemaakt met bepaalde supporters van Racing Genk bij ons. We praten over Jong Genk. Ik ga niet zeggen dat onze supporters daar ook helemaal vrij uit waren, zeker niet. Dan zijn we ook eens een keer aangevallen op de parking, onze supporters. Maar als ik bijvoorbeeld kijk, en misschien ben ik daar van de enige, maar het verhaal van hun in Staaien, ik vind dat zo overroepen. Want als je dan ziet wat daar eigenlijk maar gebeurt, en dat er 6, 7 man op dat plateau gaan staan, Bengaals vuur doen, en er is zo over gedaan, als ik dat verleg naar de andere competities in Europa, ja, waar je niks anders ziet. Dus men moet ook wel het evenwicht gaan vinden, vind ik, dus als men mensen gaat aanvallen. Er is zoveel over gesproken, STVV tegen Genk, en was daar eigenlijk maar gebeurd, ja, dat men ook heel vaak dingen uit zijn context gaat halen. Maar ja, het verhaal Utrecht, als men een UEFA Cup-wedstrijd 50 minuten verlaat, dan moet er toch wel iets gebeurd zijn. Wat? Ik denk niet dat wij daarover kunnen oordelen, want ja, daar zijn de verhalen lopen daar vaak uiteen. Maar ik vind ook dat men een beetje realistischer de zaken moet gaan bekijken en niet de zaken zo moet opblazen. Want uiteindelijk gaat men ook supporters behandelen als een hoop vuil. Hè. Ik zie dat nu. Hè. Dat zijn precies criminelen. En als je dat doet, ja, dan komt dat gedrag ook sneller naar boven. Het verdedigingsaspect van die mensen komt sneller naar boven. Een rode lap voor een stier. En daar moet men rustiger in zijn. En uiteraard zijn er zaken die absoluut niet kunnen. Een kleedkamer binnendringen en dergelijke. Het zijn 7 bruggen te ver. Mensen met geweld gaan aanvallen. Het zijn 20 bruggen te ver. Maar er zijn ook zaken die men niet zo moet opblazen. En een voorbeeld daarvan vind ik het gegeven op Staaien met het Bengaals vuur. Hoort dat? Nee. Maar is dat dan ook zo erg? Nee, want dat zie je in andere competities veel erger. We geven het te veel waarde, hè, waardoor dat het groter wordt dan het is, bedoel je eigenlijk. Hè? Ja, als het blijft bij Bengaals vuur. En, Als je het geen waarde geeft, dan gaat het ook sneller weg. ja, en gelijk in Nederland bijvoorbeeld met wedstrijden stilleggen met een blikje op het veld. Ja, dan ga je er toch zoveel aandacht aan geven, terwijl stamp dat blikje weg en doe verder. Mhm. En als je daar echt op gaat focussen, ja, dan kan je geen competitie meer afwerken, denk ik. Nee, misschien niet. Ja, terug over voetbal dan. We zijn nog maar aangekomen bij de speler van de week. Het gaat een lange aflevering worden. Stijn, wie is jouw speler van de week? Laten we Diouf pakken. Ik denk dat de manier waarop, types op met zijn gekende stijl. Hè. Het is niet een speler die aan de bal moet komen, die in de baklijn het verschil gaat maken, maar die vooral, zoals hij scoort op La Louvière, in de omschakeling de diepte moet gestuurd worden. En dan loopt iedereen eraf. En als je dan zo'n binnenkomer hebt die onmiddellijk de punten binnenbrengt voor je club en dan ook nog eens tijdelijk je leidersplaats met zich meegaat, ja, dan verdien je wel die plaats. Rechte speler van de week. Christophe, wie is de jouwe? Raja Nainggolan. Voilà. Zonder woorden. Daar hebben we genoeg over gezegd al deze week. Dan gaan we naar 1B. Terug naar 1B eigenlijk. Lommel die stonden na 70 minuten 0-2 achter en dan denk je dat het verloren is, maar met goals in minuut 72, 93 en 96 maakten ze er toch nog 3-2 van tegen Eupen en zo pakten ze 18/18. Stijn, een van de grootste concurrenten voor promotie via play-offs? Lommel? Ja, het zou maar erg zijn, vind ik, als dat niet zo is. Als je ziet, de grootste? Dat vind ik wel, ja. Ik vind dat als je over dergelijke budgetten beschikt, dan moet je die rol op u nemen. Dat lijkt me gewoon al 2 jaar te laat. Nu moeten zij met dat budget eigenlijk staan waar Kortrijk en Beveren staan. Zij moeten al in 1A staan, vind ik. Ja. Ik vind dat daar geen discussie over kan zijn binnen het 1B-niveau. Met de middelen die zij ter beschikking hebben gehad, hebben zij de voorbije jaren niet goed gewerkt. En nu hebben ze daar denk ik wel wel meer realisme in gebracht. Ook wel meer ervaring, of voor ervaring gekozen. Ik denk dat Seuntjes daar een absoluut voorbeeld van is, die heel veel scoort. En dan moeten zij gewoon met die... Als ik voorzitter ben van Lommel, dan is er geen genade als er niet gepresteerd wordt. Nee.
En Kortrijk en Beveren, die nu wel 1 en 2 staan, zijn die al zeker van promotie of kan Lommel die nog bedreigen? Ik vind niet dat Kortrijk ongenaakbaar is. Ik denk dat Beveren Wel. weg is. Kortrijk niet. Kortrijk hangt zeer veel nervositeit. Dat hebben we ook gemerkt in aanloop van onze wedstrijd. Ook de manier waarop ze gespeeld hebben tegen ons was niet kordaat. En ja, zij kijken achteruit. Hè. Zij voelen niet alleen Lommel, ze voelen Beerschot. Ik zeg maar iets, als wij ook een reeks kunnen neerzetten en zij hebben even een dipje. Het is heel gemakkelijk om op 4-5 punten te komen en dan begint het. Hè. Dan begint het mentaal spelletje en je voelt dat ze daar absoluut moeite mee hebben. En ja, kijk maar naar Lommel. Hè. Als je 18 op 18 haalt, gelijk nu, ja, dan sta je daar in één keer. En je hebt nog onderlinge confrontaties tussen Lommel en Kortrijk. En nog 12 matchen, hè, denk ik. Ja, dus nee, die zijn er absoluut nog niet. Kortrijk toch nog niet, Beveren wel. Trouwens, bij Lommel, Raja Rommens, hè, de goal. Ja, en ook als je... Dat was een stevige knal die had na een goal en ook... En als je dan een seizoen hebt waarin je, of wedstrijden hebt, dat valt dan mee. Hè? Dat is een teken. Hè? Je hebt dan in de 92e minuut de gelijkmaker, in de 97e minuut de 3-2. Dan valt het in elkaar. En goed, we gaan proberen zaterdag iets anders te brengen. Dat belooft. Maar dat Jong Genk 4-1 verliest op Kortrijk, dat is dan ook wel weer logisch. Kortrijk is niet in die mate nerveus dat Jong Genk hen in de problemen brengt. Nee, dat is een logische uitslag, denk ik. Ook, ja, we hebben het vandaag al uitgebreid over Biboet gehad. En ja, om hem maar te noemen... Vervang hem maar. Ja, midden van het seizoen. Dat gaat niet zo gemakkelijk. Oké, dan gaan we naar de lagere reeksen. Sporting Hasselt, die hebben 4-0 gewonnen van Knokke. Ze staan nu 8 punten los. Stijn, je bent van 2012-2015 voorzitter geweest daar. Hoe kijk jij naar het verhaal van Sam en Rick daar? Met veel enthousiasme. Hè. Ik denk dat hij, of zij, hebben toch gecreëerd dat daar een voetbalploeg is waar mensen naartoe komen. Waar wij altijd over gedacht hadden, is dat wel mogelijk tussen Genk en Sint-Truiden in. Hasselaren die niet echt voetbalminded zijn op dat vlak. Ja, toch zeker niet als het over lagere reeksen gaat. Maar wat mij vooral opvalt, en ik heb me al eens de moeite gedaan om dat te gaan checken. Als Rick Vrij bijvoorbeeld op tv is, dan moet je het aantal fietsen maar eens gaan tellen. Dat is dubbel zoveel als dat die een beetje op de achtergrond zit. Dus je hebt heel veel jeugd mee in dat verhaal. Je hebt heel veel enthousiasme mee op dat vlak. Mijn vraag is van, ja goed, wat als Rick genoeg heeft van de tripjes van Knokke naar Hasselt? Hoe standvastig kan dat verhaal dan zijn? Maar het doet wel absoluut deugd dat daar leven is, dat er bruis is. Je hebt natuurlijk ook wel de kracht van tv. Daar moet je ook eerlijk in zijn. Als je een tv-serie hebt, mensen wat op tv komt, dat erotiseert. Als je mijn restaurant bijvoorbeeld, de restaurant wil gaan bezoeken, kan je niet binnen. Is de tv gedaan, dan gaan ze failliet. Dus ja, bedoel, dat is een beetje ook het verhaal, denk ik, waar zij mee geduwd werden. Maar ja, ze blijven wel verder doen. En ja, ik verwacht ze uiteraard volgend jaar in de Challenger Pro League. En dan zullen we zien hoe zij omgaan met heel veel regels die ze moeten gaan, of waar ze aan moeten gaan voldoen. Welke stappen ze daar kunnen zetten. Dus ja, maar goed, een heel positief verhaal uiteraard. Jij verwacht volgend jaar een derby Patro Sporting Hasselt? Ik hoop op een derby Patro STVV of Patro Genk, maar ja, dat zit er wel heel dik aan te komen. Ja. Hasselt Patro en Challenger Pro League. Dat zou sowieso een wedstrijd zijn om naar uit te kijken. Hè. Alleszins. Stijn, dank u wel om langs te komen. Ik denk dat we een lengterecord vast hebben van onze podcast, de langste aflevering. Dus heel erg bedankt om langs te komen. Dank u wel, Christophe, voor je opnieuw deskundige analyses. Dank u wel, Siebe, voor het feitje en de technische ondersteuning. En tot volgende week.